welkom in deze bijzondere bijeenkomst, Kerkendienst. In het bijzonder, nee, niet één in het bijzonder, maar elk is bijzonder in deze bijeenkomst. In deze kerken, maar ik ga nu ook begrepen dat ik daarna in de tent zitten. Welkom. Een heel bijzondere dienst, dat ben een hele grote mensen en we zijn blij dat er een tent bij kon komen, dat we een stukje ongedwongen hier komen erbij te wezen. En over de dienst zelf, dat we heel bijzonder ingetogen, meelevend, ja, ik zou de een week laten trainen met Ali en Malcolm hebben we dat beleven en beleef je en zij steekt in.